Speciaal voor de dij van het echtpaar uit Sleert is de allerlaatste tank van Havelte naar het stadje gebracht. Alle andere tanks in Havelte staan al in opslag. Het grote gevaar is van de monteerd in de vatun van het ouderlijk huis van Tjitske Delzet. En dat is net de enigste militaire link. Bregeman Remco is krektes prins Willem in Engeland volslijn in militaire kleren. Wat betekent die tank van je? Ja, de tank is dat wij hebben elkaar ontmoeten op de tank. En we zijn beide commandant op een tank. Dus voor ons is het een bijzonder apparaat, zeg maar. Ja, hoe wie dat doet hier rondkaan van de Moon? Ja, ik ben er net bij. Heel bijzonder. Ja, heel veel bekijks. En hebben we hem snel afgehaald, toen was het nog droog. Nou, toen moest ik al weg, want toen kwam de bruid weer thuis. Dus heel bijzonder, heel mooi. Op een blierendij werd net al te lang stilstaan bij het afski van de tank. Al bloot de dag zo wat dubbel voor het peer. Ons werk houdt op, dus dat is hartstikke jammer. En maar ja, dat is net al is dat wij moeten op zoek naar wat nice. Maar je woont toch defensie nog op deze wichtige dag een plakje aan? Ja, dat vinden we heel belangrijk. Ja. Ja, ik denk het, die had dus dan een beetje, ja. Zij hebben elkaar ontmoeten, dus dat. En we zijn zo blij dat hij nou nog hier in Sleert kan staan voor het ouderlijk huis. Dus dat vinden we hartstikke mooi. Na de bruiloft gaat ook deze laatste tank in opslag. En is het tiertaart van de Nederlandse tankdivisie in Havelte van goed voorbij.